Zeeuwen willen universiteit, waterstoffabriek en tolvrije tunnel. Het is dinsdag 25 februari. Dit is Zeeland Nu. Mislopen kazerne beïnvloedt ook Zeeuws stemgedrag. Nieuw college in Veren zonder SGP en VVD. En deze carnavalsoptocht ging wel door. Goedenavond. Een tolvrije tunnel en een waterstoffabriek. Zo zou Zeeland gecompenseerd moeten worden voor het mislopen van de marinierskazerne. Als het tenminste aan ruim 5000 Zeeuwen ligt die een enquête van ons hierover hebben ingevuld. Het kabinet stelt een speciaal adviseur aan die de onderhandelingen over de compensatie moet voeren met de provincie. Maar de Zeeuwen weten al wat ze willen. Op de derde plaats met 34% van alle reacties meer wetenschappelijk onderwijs en onderzoek naar Zeeland halen. Op 2 bij de Zeeuwen de bouw van een grote waterstoffabriek. Maar de meeste steun, vooral te danken aan de Zeeuws-Vlamingen, krijgt een tolvrije Westerschelde-tunnel. Maar liefst 47% van alle reacties pleit daarvoor. Een economische impuls, waardoor met name Zeeuws-Vlaanderen wat meer betrokken zou raken bij dit deel van Zeeland, zou ook kunnen betekenen dat daardoor de economie wat meer aantrekt. En dat misschien leidt tot een stijging van werkgelegenheid. Een meerderheid is zeer boos dat de kazerne niet komt. Maar als je de respondenten vraagt en ga je mee naar Den Haag om actie te voeren, dan zegt maar 28% ja. Tegenover 68% die op de een of andere manier nee zegt en dus niet wil demonstreren in Den Haag. Nou nee, het heeft geen zin. Dat moeten we niet doen, we moeten gewoon nuchter blijven. Nee, dat heeft weinig zin. Zeeland is maar klein, dus wat hebben wij te vertellen als we gaan protesteren? Verder geeft een flink deel van de respondenten aan dat het besluit om de marinierskazerne niet naar Zeeland te verhuizen invloed heeft op hun stem bij de eerstvolgende verkiezingen. Ja, zeker weten. Ze beloven koeien met gouden oren, maar er komt elke keer niks van terecht. Daar moet ik nog eens ernstig over nadenken en vooral kijken hoe de reacties zijn van de partijen. Als je denkt dat het meneer A moet zijn of mevrouw B, dat je dan zegt, nou ja, ik ga het daar eens proberen. Ik ga gewoon helemaal niet meer stemmen. Het heeft toch allemaal geen zin meer. Terwijl ik een hele trouwe stemmer ben, maar... Vertrouwen geschaad. Heel erg, ja. En in de studio politiek verslaggever Heiko Strietman. Heiko, we zijn boos, maar de daadkracht om daadwerkelijk in actie te komen, die ontbreekt. Ja, dat kun je rustig stellen. Nou zijn er natuurlijk wel enkele gevallen die wel met gebalde vuisten richting Den Haag willen. Maar als je op straat mensen aanspreekt, dan proef je toch, het zit gewoon niet zo in ons. Wat daarbij wel weer opvallend is dat uit die enquête blijkt dat mensen wel aangeven van als ik ga stemmen bij de volgende verkiezingen, heeft dit hele debakel invloed. En vooral blijkt uit onze enquête dat de VVD dan de grootste klappen gaat krijgen. Ja, nu hebben meer dan 5000 Zeeuwen deze enquête ingevuld. Hoe heeft het provinciebestuur gereageerd? Nou ja, daaruit kwam bijvoorbeeld die Westerschelde-tunnel tolvrij. Dat willen Zeeuws-Vlamingen heel graag. Dat begrijpt het provinciebestuur. Verder willen ze niet al te veel erover reageren. Wel wilden ze nog kwijt dat die tunnel tolvrij maken, dat lang niet hetzelfde effect zou hebben als die 2000 mariniers. Want dat is eigenlijk wat het provinciebestuur wil. Nieuwe Zeeuwen. Ja, en daar willen ze nu eerst mee wachten totdat ze met die speciale adviseur om tafel hebben gezeten, voordat ze de kaarten zeg maar op tafel leggen. Die willen ze eerst tegen de borst houden nog. Ja, dat is dus afwachten. Nu komt volgende week donderdag toevallig premier Rutte naar Vlissingen. Met wat voor boodschap wordt hij terug naar Den Haag gestuurd? Nou, wat ze vooral willen is dat Rutte gaat vertellen tegen de Zeeuwen waarom dit nou is misgelopen. Je merkt ook bij de VVD dat er nog boosheid zit en dat moet gewoon uitgeklaard worden. Hij moet de angel eruit halen, plooien glad strijken. En de boodschap die hij mee gaat krijgen is compenseer Zeeland naar volle tevredenheid. Ja, nou en daarvoor komt dus die speciaal adviseur. Heiko Strietman, dankjewel. Een politieke aardverschuiving in de gemeente Veren. Voor het eerst in 14 jaar tijd valt de SGP ChristenUnie buiten de coalitie. De nieuwe coalitie wordt namelijk gevormd door de lokale partij DTV, PvdA GroenLinks en het CDA. Vorige week viel het college uit elkaar nadat DTV eruit stapte. De partij kon zich niet meer vinden in de manier waarop hun coalitiepartners, de VVD en SGP ChristenUnie, politiek bedreven. Die laatste partij is teleurgesteld dat ze nu in de oppositiebankjes zitten. Ja, wel een beetje geschrokken gisteravond. Ja, verbaasd. Marcel van der Bossen was nog volop in gesprek met de formateur gisteravond. En half de avond gaf hij aan dat hij nog wat vervolgstappen nodig had. Dat het nog een paar dagen zou duren. En er werd wat druk op hem uitgeoefend van de nieuwe partijen, zeg maar. En er zijn er nog wat gesprekken geweest heen en weer. En toen zijn ze met de 3 partijen er ineens uitgekomen dat het voor elkaar was.
De partij bereidt zich nu voor op een nieuwe rol waarin ze zich constructief willen opstellen. Een feestje vanmorgen bij de Westerschelde-tunnel. Rond 10 uur passeerde daar het 100 miljoenste voertuig de tolpoortjes. De gelukkige werd door de Westerschelde-tunnel in het zonnetje gezet met bloemen en een dinerbon. En ze was natuurlijk ook verrast. Ik heb er helemaal niet meer bij nagedacht, want ik ben met hele andere zaken bezig. Dus ik denk, ik moet naar Apeldoorn, welke richting ga ik op? En dat is eigenlijk alles. Maar in plaats van bloemen had ze liever iets anders gekregen. Tolvrij natuurlijk. Maar ik kan me voorstellen dat er ook voor betaald moet worden. En na alle carnavalsellende van de afgelopen dagen nu eens goed nieuws. Want in Kloosterzander kon de optocht vandaag gewoon doorgaan met hoge wagens. Een hele opluchting, want er zit zo'n organisatie achter. Alle wagenbouwers die bouwen echt maandenlang een wagen. En het is zonde dat ze hem nog niet hebben kunnen tentoonstellen aan het publiek. Veel bouwploegen verkopen hun wagen na carnaval. Ze zijn dan ook blij dat ze na alle afgelaste optochten op de valreep toch nog naar buiten konden. Het is toch wel speciaal dat je op eigen dorp wel kan rijden, dus dat is wel heel leuk. Want hoe hoog is jullie wagen? Die zal tussen de 12 en de 13 meter zijn. Dat is wel de moeite. Dat is behoorlijk de moeite, ja. En dan met die wind, dus ja, is goed. Carnaval is nog niet voorbij, want de komende maanden worden in sommige plaatsen de afgelaste carnavalsoptochten nog ingehaald. De laatste staat voor nu gepland op Paaszaterdag 11 april in Kwadendamme. Afgewaaide dakpannen, omgewaaide bomen en afgebroken takken. De stormen van de afgelopen tijd hebben flink wat schade aangericht. Sommige mensen vinden het wel mooi geweest, behalve boswachter Karel Leeftink. Want zo'n storm is volgens hem helemaal zo slecht nog niet voor de natuur. Het is een natuurlijk fenomeen. Om de zoveel tijd zijn er stormen, gaan er bomen om, komen de takken naar beneden. Het zorgt voor een beetje opruiming. Hè? Bomen halen een hoop licht weg. Op het moment dat een boom omgaat, ontstaat er licht. Allerlei organismen kunnen daarvan profiteren. Door zo'n val kunnen er kuiltjes ontstaan, waardoor er water in komt te staan. Dan kunnen kikkers dan weer hun eitjes inleggen. Kortom, het is allemaal nog niet zo verkeerd. Nou kijk, hier zie je een mooie woudreus die door de storm omgegaan is. We zitten hier vlak achter de duinen, dus vlak achter de kust. Hier komt de volle storm binnen. En dit waren ook bomen die over het algemeen niet erg goed van conditie waren. Dus die gaan dan ook sneller om. Toch kunnen die omgevallen bomen en afgebroken takken in het Valkenissebos gevaarlijke situaties opleveren. Er kunnen nog takken naar beneden komen, hè? Want vaak dagen na de storm liggen er losse takken in de bomen die kunnen naar beneden komen. Dus wij raden mensen ook altijd aan, wees voorzichtig, ook na de storm, die eerste paar dagen in het bos te gaan wandelen. Daarnaast probeert Leeftink met zijn collega's het bos zo veilig mogelijk te maken. Kijk, je ziet zelf al, dit is een gedeelte van een boom die half over het pad lag met allerlei takken. Kortom, de hele zaak werd versperd. Ja, dus hebben we gewoon moeten afzagen. Vandaar dat je hier al die stronken ziet liggen. Het ziet er misschien rommelig uit, maar ook de takken op het pad gooit Leeftink gewoon terug de natuur in. Dat hout dat laten we lekker in het bos liggen. Dat hout dat gaat verrotten, gaat vermolmen. Daar kunnen paddenstoeltjes op komen, insecten kunnen ervan leven. Nou, dat is weer de basis van de rest van de voedselketen. Dus ja, we laten altijd dood hout liggen, omdat het in feite weer voor nieuw leven zorgt. De komende tijd blijft het weer wat onstuimig, dus ook de dieren moeten schuilen. Voor kleine vogeltjes is het allemaal niet zo'n probleem, want die gaan gewoon achter een struik zitten uit de wind. Ja, wat grotere beesten hebben er wat meer moeite mee. Roofvogels, reigers, die kunnen op dat moment eigenlijk moeilijk vliegen. En kunnen dus moeilijk prooi krijgen, dus er is even niks te eten. Maar goed, elk beest heeft daar wel zijn eigen manier op gevonden. Het is natuurlijk puur instinct, hè. Dat gaat al over duizenden jaren dat er stormen zijn en dat dieren daarvoor moeten schuilen. De sloop liep een jaar vertraging op, veroorzaakt door 2 nesten van de huismus. Maar nu de vogels een ander onderkomen hebben, kan de gemeente Goes verder met het vervangen van de woningen aan de Frans Nareboutstraat. De plannen maken onderdeel uit van een groter masterplan dat de gemeente heeft voor het gebied. Goes-West, van oudsher een volksbuurt, ondergaat een complete metamorfose. De op veel locaties verouderde woningen voldoen niet meer aan de eisen van deze tijd en worden gesloopt. Hierbij wordt niet alleen gekeken naar welke woningen er moeten worden vervangen, rioleringen moeten worden aangepast en wegen opnieuw moeten worden aangelegd, de zogenoemde harde kant.
Maar ook een onderdeel is dat er heel goed is gekeken naar hoe moet die wijk in de toekomst ook qua bewonerssamenstelling eruit zien. Dus het is zowel naar de harde kant is gekeken, er zijn ook afspraken over de zachte kant gemaakt. Het plan bestaat uit 3 fases. De eerste fase is afgerond en daarom is de gemeente nu gestart met fase 2. De sloop die vindt nu plaats. Op het moment dat de sloop afgerond is, gaan wij starten met het bouwen van nieuwe woningen. Dat zullen in totaal 21 koopwoningen komen hier terug in de wijk en 44 huurwoningen. De start van fase 2 heeft een jaar vertraging opgelopen door de aanwezigheid van de huismus. Die moest net als onze huurders een nieuwe woning krijgen, een nieuw plekje in de buurt. Daarvoor hebben we nestkasten elders in de wijk opgehangen. Dan heeft die vogel, de huismus, een tijdje nodig om te wennen aan zijn nieuwe huisvesting. Daar is wat tijd overheen gegaan en vandaar dat wij te maken hebben met uitstel van de sloop zoals die nu is aangevangen. In 2025 start fase 3 en worden de laatste woningen vervangen. Volgens de bewoners de hoogste tijd. Het is ook echt nodig, want het huis is enorm vochtig. Schimmel binnenin en ja, je krijgt het gewoon niet warm ook. Dus van mij mogen ze het eigenlijk gisteren liever dan morgen. Ze zijn op, hé. Het is gewoon op, die huizen. Want waar heeft u last van? Ja, veel vocht, hé. Ja. En krijgt u het ook warm gestookt in de winter? Dat wel. Dat wel. Maar het is veel tocht en al, hé. De buurt is heel goed. Het is een hele fijne buurt. Mensen zijn sociaal, houden elkaar ook een beetje in de gaten. Maar ja, de huizen die zijn gewoon echt heel oud. Het is echt, we zijn echt toe aan nieuwbouw. Het betekent overigens niet dat alle bestaande woningen in Goes-West worden gesloopt. Die woningen die hebben toekomstwaarde. Die zijn technisch in een goede staat of in een goede staat te brengen. Dus daar kunnen we mee de toekomst in. En het zijn ook woningen die qua plattegrond gewoon heel goed voldoen. Dus waar de bewoners met tevredenheid wonen. En waar wij ook denken dat over 20, 30 jaar mensen ook nog met plezier wonen. En daarnaast, kijk hier, het zijn woningen die een hele mooie uitstraling hebben. En die passen ook gewoon heel mooi in een wijk zeg maar, waar oud en nieuw naast elkaar staan. De gemeente en Beverland Wonen hopen met dit masterplan een sterke wijk te creëren. Die aantrekkelijker zal zijn om in te wonen door alle nieuwbouw die er is gepleegd. Een stuk vergroening van de wijk, verbetering van de leefbaarheid en tenslotte ook een positieve uitstraling naar het omliggende gebied van de woningen die aan de wijk grenzen. Het was in vergelijking met de afgelopen dagen best een prima dag vandaag. Het was grotendeels droog en de zon scheen ook nog zo af en toe. Maar de pret mag niet lang duren, want vanavond neemt de bewolking toe, kan het gaan regenen en is er kans op een hagelbui met windstoten. En morgen startnat, maar later klaart het gelukkig ook nog op. En in Jesk zometeen gaan jongeren weer op zoek naar oplossingen die beter zijn voor het klimaat. Zoals bijvoorbeeld tomaten kweken op de warmte uit afval. Dit tomaatje is rood, maar wordt wel heel groen verbouwd. Deze kast wordt namelijk verwarmd met snoeiafval. Ja, dat klopt. In het verleden was het altijd met aardgas. Dat hebben we veranderd. Sinds een half jaar staat er een biomassacentrale die draait op snoeihout, wat je zei. En die CO2 daar vandaan komt hier naartoe en ook de warmte. En daardoor staat dit keurige gewas zo heerlijk te groeien. Dat is zometeen. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Nog een fijne avond.